Vincent, met uw overwinning, hoe voelt het zelf gaan? Ja, ik denk dat ik goed gespeeld heb. Ik weet, Ritchie heeft niet het beste van zichzelf laten zien, maar daar moet ik nog steeds wel zelf goed blijven spelen om hem niet het idee te geven dat hij een kans heeft. En ik denk dat dat goed gelukt is. Ja. Ja, je bent in Engeland ook al een populaire speler. Hoe is het om hier voor zo'n groot publiek te spelen? Nou, het is hier nog mooier natuurlijk. Het is je eigen volk en dat is echt, dat geeft je een geweldig gevoel. Ja, Ritchie, die ergerde zich af en toe. Doet dat wat ook met je zelfvertrouwen? Nee, ik probeer daar niet op te letten. Weet je. Dit is mijn derde wedstrijd en dan weet ik gewoon hoe het publiek reageert. En ja, dat zei hij zich er dan niet. Ik denk dat hij niet zozeer aan het publiek irriteerde, maar meer aan zijn eigen spel. Hij zat er gewoon absoluut niet in. En dan grijp je alles aan om geïrriteerd te raken. Ik bedoel, ja, ik ben zelf vaak genoeg in die situatie geweest en dan vind je het heerlijk om iemand de schuld te geven als het toch niet lekker gaat. Ja. Ja, sinds dit jaar is de setup voor de Pro Tour gewijzigd. Wat vind jij van deze wijzigingen? Van de Pro Tour wijzigingen? Ja, omdat nu de top 16 speelt nu pas op zaterdag. Ja. Wat vind jij van deze wijzigingen? Nou ja, ik bedoel, dat gebeurt is één. Ik ben niet eens met de regels, dat sowieso niet. Maar ja, we moeten daar heel rustig in zijn om antwoord te geven. Anders kunnen we in problemen raken. En dus, ik hou me redelijk op de vlakte daarbij, maar dat het niet klopt is een feit. Ik bedoel, als je nummer 2 van de wereld bent zoals Phil Taylor, als je dan kwalificatie moet spelen voor toernooi te spelen, vind ik een slechte zaak, maar dat is mijn persoonlijke mening. Ja. Wat zijn de doelen voor de rest van het seizoen? Nou, het was na vorig jaar, dat ik een heel slecht jaar heb gehad, was zeker een doel. Zijn mijn doelen gewoon om overal weer voor te plaatsen voor de grote tv-toernooien en dan kijken wat ik voor schade daarin aan kan richten. Het gaat elke week beter, dus ik voel me goed. En ja, nu wil je beter en beter worden. Ja, volgende ronde. Oh, Ian Wijk bedoel ik. Excuus. Haalbare kaart of niet? Nou ja, dat is ook iemand, ja, daar heb ik van gewonnen en van verloren. Dus natuurlijk is dat haalbaar. Alleen, ja, het is een hele goede speler. Het is niet zo dat je daar even overheen loopt. Dus ja, je zal je weer heel goed moeten voorbereiden en heel goed moeten spelen, wil je kunnen winnen. Ja.